Wish I could say I was finally over you, but that's not the truth. Hey, dag allemaal. Welkom bij weer een nieuwe video. Hier ben ik, zoals jullie zien, het bed aan het opmaken. Niet de lakens verversen of zo, maar gewoon het bed opmaken, dat er netjes bij ligt. En van daaruit gaan we verder. Hoe gaat het met jullie? Hoe is jullie werkweek geweest? Zelf was ik nu 5 dagen vrij. Het is eigenlijk de voorlaatste dag, dus morgen ben ik nog vrij. Dus ik heb niet te klagen gehad. Ik heb heel goed kunnen bijwerken in het huishouden en aan mijn video's kunnen werken. En ook wat tijd gemaakt voor ontspanning. Ja, dus hoe is jullie week geweest? Moet ik het stofje weghalen? Ja, maar focus je maar, want anders is dat niet goed filmpje. Kijk eens wat er onderuit komt. Ja. Dat is niet anders maken. Ja. Dat is echt beschamend gewoon. De laminaat ben ik weer aan het twijlen met die spraymop van Vileda. Een heel fijne mop. Je kunt die ook vullen met wat dat je maar wilt. Dus gewoon met water. Ik heb mijn gevuld met water en een klein beetje allesreiniger. Meer moet dat niet zijn. Ik heb trouwens die mop gelinkt in de beschrijving van de video. Voor als je interesse hebt om die te bestellen, kun je dat doen via mijn linkje. We both said some awful words, and I know that we both got hurt. But I wanna be with you. I wanna be with you. We can't let this slip away. You know that I want you to stay. 'Cause I wanna be with you. I wanna be with you. Don't run away. We can't let this go to waste. I don't want nobody else. Don't let this go to waste. Hier ben ik gewoon nog altijd de vloer aan het dweilen en stofzuigen. En alhoewel dat dweilen ook gewoon mijn lievelingstaak is in het huishouden, ben ik toch ook altijd zo blij wanneer het weer gedaan is. Think about you night and day, and I just want you here with me. I wanna be with you. You know it is the truth. Don't run away. We can't let this go to waste. I don't want nobody else. Don't let this go to waste. Don't let this go to waste. Ik ga jullie een weetje vertellen en dat is dat meer dan de helft, maar echt veel meer dan de helft van de kijkers, dus van jullie, kijken naar mijn video's, maar zijn niet geabonneerd.
Dus bij deze wil ik een warme oproep doen aan iedereen die op dit moment aan het kijken is, nu je toch hier bent, om ook ineens te abonneren. En dan mis je ook geen enkele video niet meer. Het is ook gratis om je op een YouTube kanaal te abonneren. Dus zeker doen. En dan ben ik jou heel dankbaar. Oh, can't we try again? Don't let this go to waste. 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 That we can work it out. Wanna feel you close to me. Wanna feel you close to me. I hope that we can work it out. Wanna feel you close to me. Wanna feel you close to me. En hoe is het weer bij jullie? Hier in België hebben we nu zeker een paar mooie lentedagen gehad, ook al zijn we nog hartje winter. Maar toch echt zonnig, aangename temperaturen, rond 12 graden. Mijn tulpen zijn zelfs al aan het uitschieten. Tulpen die mama hier in oktober is komen planten. Dus eigenlijk schieten die veel te vroeg uit, want als het nu nog gaat vriezen, dan vriezen ze misschien kapot. Dus laat ons hopen dat dat niet gebeurt. Want 's nachts is het wel nog super koud en vriest het ook nog een beetje. Want we zullen zien. Ik hoop dat er mooie tulpen van komen. En aanschouw de toestand van onze keuken. Het is weer heel erg, ik weet het, maar we gaan er nu meteen iets aan doen. Ik weet niet of jullie de video van vorige week gezien hebben met de verfwerken. Maar hier hangen ondertussen de gordijnen ook weer op en zijn de muren geverfd. Is alles terug netjes, waar ik heel blij van ben. Maar ook zijn we gewoon heel blij met hoe dat het nu uitgekomen is met de verf. We vinden de kleuren heel mooi. Ja, hier zien jullie alleen de lichtere muren, maar we hebben dan ook die ene donkergroene muur als accentmuur, wat je in de vorige video op het einde al een klein beetje kon zien. Dus ja, dat zul je in de andere video's ook nog wel zien, die groene muur. Maar in elk geval, het was een gewaagde kleur, maar het is allemaal echt naar ons goesting. It doesn't even make sense why I think about you. It was only one night, only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. 'Cause now I dream about you. I was probably too drunk, it's blurry, but I've got the image of you running circles in my mind right now. And it could fade away, but it probably won't. And I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm Zelf zie ik heel graag van die filmpjes waarin dat mensen hun bombak reinigen. Dus ik probeer dat zelf ook zoveel mogelijk te filmen voor jullie.
Zijn er dingen die jullie ook zo satisfying vinden om naar te kijken? But we know that we will both be lying. I wish I didn't want you. I was doing just fine, the way that it was. Then you hand me these emotions, didn't want them, but I guess that I'm stuck with them. They could go away, but I know they won't, and I should let it be. But I'm gonna dive into you. And maybe I tried, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. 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 We zijn nu 11 minuten ver in deze video, nog 5 minuten te gaan. Doe zeker een duimpje omhoog als je deze video leuk vindt en als je er motivatie van krijgt om zelf ook te gaan poetsen. En dan ben ik jou heel dankbaar. Only that time, and it's not my style to be caught up in the middle like this. But I'm gonna dive into you. And maybe I tried, but what can I do? And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Dive into you. Dive into you. Dive into you. And it will be alright to let me down. I'd rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Echt waar, hoe fijn is het als je 's avonds gewoon in de zetel kan gaan zitten en de keuken is helemaal proper en je weet dat je alles gedaan hebt wat je kon om de dag weer proper te eindigen in je huis en gewoon zorg te dragen voor wat je hebt en voor je omgeving. Zorg dragen voor je omgeving is ook zorg dragen voor jezelf. Dat geeft rust in je hoofd, orde. Ja, dat maakt zo'n verschil voor je mindset, voor gewoon heel de dag. Tegen dat je in een vuile, rommelige omgeving zit. Talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk about it. Gotta know that you want it. Hate playing the game. If I let you in, I want you to stay. And I hope that I'm not wrong. That you also feel what's going on. I get jealous, I get down. Running to the clubs, trying to have fun. But I'm overzealous, it goes around. We should cut to the chase right about now. I think we should talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk about it. Gotta know that you want it. Talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk about it. Gotta know that you want it. Gotta know that you want it. Gotta know that you want it. En hier leg ik alle onderbroeken in de juiste mandjes en dan ook de sokken. Maar voor zij die al langer kijken, weten ondertussen, dat is iets wat ik dus echt niet graag doe. Hè. Al die sokken matchen met elkaar. Oh, echt. Nee, ja. It goes around. We should cut to the chase right about now. I think we should talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk about it. Gotta know that you want it. Talk about it. Diving deep, let it go, say you want it. Talk about it. Gotta know that you want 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 it.
Ik heb classic vaatwastabletten, want ik doe altijd zout en spoelmiddel in de vaatwasser. Deze heb ik al eens gekocht gehad, maar ik wou die opnieuw kopen, want het is wel mooi. Daar krijg je wel rode lippen van. Die wou ik eens testen. Deze sponsjes van Vileda leken me ook fijn met die handgreepjes en dan die kleuren. En er staat ook non-scratch, dus ik ben benieuwd. Dan Head & Shoulders voor Maxim. Dat is van WC Eend, voor in je wc te doen. En dan, dat is geen wc-blokje, maar je moet dat is een gel die je erop moet plakken met dat toestel. En dan gaat dat zoiets zijn. Zullen we wel zien. Jullie zullen het ook wel zien wanneer ik het gebruik heb. Maandverband en dan thee van Celestial. Ik heb al 1 keer de thee gehad met valeriaan, was dat denk ik, voor te gaan slapen. En die was toen wel goed. Ik dacht, daar ga ik wat meer thee van kopen. Dat was het.